Fake nieuws. Nepnijs. Dat kan verschrikkelijk Nou, grappig wezen. 1 april, dat is ommers de dag van het nepnijs. Ja. Maar fake nieuws kan ik echt verschrikkelijke gevolgen hebben. Hele oorlogen binnen ontstaan door nepnijs. Oei. En het verschrikkelijke ervan is, dat is echt precies de bedoeling van de verspreiders van het nepnijs. Ja. Want nepnijs, dat draait om macht. De macht van de leiders. Oh. In het lieds, in de klasse, sjocht dat ek al. Als iemand een leugentje vertelt oer een oor, is dat vaak bedoeld om die oor min te maken. En zelfs dus machtiger te worden. Och. Mocht er weer iets voor het licht komen, dan verliest de leugenaar zijn macht weer. Hij had dus alle belang bij fake nieuws. ja. En in het grut gebeurt precies hetzelfde. Als de leider van een loon oorlog wil met het borloon, helpt het om nepnijs, leugens te vertellen oer dat borloon. Wiegelijks dat ter slechterikken wenje, die het op het punt staan om uws loon aan te vallen. Dan willen de eigen mensen haar leider wil helpen om een oorlog te beginnen. Oh ja. Het echte nijs, dat in het borloon krijgt zulke leven mensen wennen als jer, daar zit zijn leider vanzelfs net op te wachten. En het echte nijs, dat wordt verteld door onafhankelijke, betrouwbare journalisten. Mooi. Als een leider zei dat die echte journalisten leugens en nepnijs vertellen, dan wist dus dat die leider de weerheid leven net bekend had wil. Oh. En dat betekent meestal dat de verkeerde plan had om zijn macht grutter te maken. Ja. En dat is helemaal net grappig. Nee. Vies dat boeg om in te gaan? Klik dan op de rode button en abonneer op het YouTube kanaal.